Hallo, wat leuk dat je weer kijkt naar de nieuwe video van Aardrijkskundig. Vandaag gaan we het hebben over paragraaf 4.2, de Groot-Oost-Japanse ramp van methode de Geo voor de eerste klas HAVO-VWO. Heb je nou al veel geleerd van deze video's? Abonneer en staan hieronder. In deze presentatie ga ik het hebben over twee verschillende onderwerpen. Als eerst gaan we kijken naar de tsunami, die hoorde bij die grote Oost-Japanse ramp. En daarna gaan we kijken naar wat er gebeurde bij Fukushima. Nou, als eerste die tsunami. Op 11 maart 2011 gebeurde er een aardbeving. En wat was er dan bij die aardbeving aan de hand? Nou, het was ongeveer 72 kilometer voor de kust, op een diepte van 32 kilometer. Maar hij had 9,0 op de moment-magnitudeschaal. De moment-magnitudeschaal is een manier waar wij aangeven hoe zwaar een aardbeving is. En boven de 10 hebben we eigenlijk nog nooit kunnen waarnemen in het echt. Hij loopt tot en met 12. Hè? En die moment-magnitudeschaal die geeft dus aan hoe zwaar die is. En 9,0 is echt ontzettend zwaar. Je moet dus bedenken, onder de oceaan is er een gigantisch zware aardbeving geweest van wel 6 minuten. En omdat die aardbeving er zo zwaar was, heeft hij al het water daarboven weten te verplaatsen. Wat zorgde voor een tsunami. Dan kom ik over die tsunami zo verder. En wat we nou zagen is, we hebben vorige paragraaf al geleerd over die subductie, dat de ene plaat onder de ander duikt. En eigenlijk schoot die ene plaat door. Ze schoten weer los. Dus die opgebouwde spanning kwam vrij gedurende die 6 minuten. Nou, ik zei al, gevolg was het tsunami door die aardbeving. En we zien hier dus wat er op Japan afkwam. Op sommige plekken een golf van wel 10 meter hoog. En dan kwamen ook de problemen, want Japan lag voor een groot gedeelte in puin. Dat had te maken met die aardbeving best wel dichtbij lag. 72 kilometer, dat is voor dit soort begrippen niet zo ver. Een aardbeving of een tsunami kan namelijk met 1000 km per uur reizen, dus dat gaat wel hard. En omdat hij dus zo hard ging, zagen we dat er heel weinig tijd was voor de mensen om te vluchten. Nou, hoe werkt dan zo'n tsunami? Als eerste hebben we hier een onderzeese aardbeving. 2 platen die losschieten waarbij de druk ontlast wordt. Nou, die zorgen ervoor dat het water er boven omhoog komt. En dat water gaat omhoog en daarna opzij, in dit geval naar het land toe. En die golven die daarbij ontstaan kunnen een snelheid krijgen van wel 1000 km per uur. En dat gaat in principe nog best wel goed zolang ze op diepe zee zitten. Maar op een gegeven moment bij de ondiepe zee wordt eigenlijk die golf afgeremd omdat die botst op de oceaanbodem, waardoor er een hele hoge vloedgolf kan ontstaan. En daardoor krijg je dus zo'n tsunami. Tsunami is ook gewoon een Japans woord voor grote golf of hoge golf. Nou, die muur van water kwam dus op Japan af. En die gevolgen hadden echt, die kracht die erbij kwam had grote gevolgen. Hè? Veel slachtoffers en schade natuurlijk. En daarna, als alles kapot is, heb je dus ook geen winkels meer waar dingen gekocht kunnen worden. Producten zijn allemaal weg. Inwoners moesten vertrekken omdat het hele gebied vernietigd was. Als je naar het plaatje kijkt, dan zie je dat die golf zo groot was dat zelfs 21 uur na de aardbeving er nog steeds een hogere golf kwam aan de andere kant van de grote oceaan. Je hebt het over Chili, Peru, Verenigde Staten hebben allemaal nog de tsunami gemerkt, maar eigenlijk de andere kant, daar beweegt 2 kanten op, van die aardbeving van 9,0 op de moment-magnitudeschaal. Dan komt het volgende probleem. Fukushima. Fukushima is een kernreactor aan de kust bij Japan. Kernreactors hebben vaak veel water nodig, dus het is handig om die te bouwen waar veel water is. Nou, en dat is bij de zee in principe wel waar. Maar die tsunami heeft ook in een gigantische harde klap die kernreactor weten te raken. Gevolg was dat er een ontploffing kwam. Dus die kernreactor is ontploft. Nou, in zo'n kernreactor zitten allemaal deeltjes die vervuiling zorgen. Radioactieve deeltjes noemen we dat. En daarom dat die vrijkwamen door die ontploffing, moesten de bewoners in deze omgeving gaan evacueren. Omdat ze niet blootgesteld konden worden aan die radioactieve straling. En het evacueren van mensen is een gebied verlaten omdat het niet meer veilig was. Nou, het was wel duidelijk dat het hier toen niet meer veilig was. Als we kijken naar de dag van vandaag, je hebt het over 2011, dat is het moment dat ik dit opneem, 15 jaar geleden. De grond is nog steeds besmet
En het radioactieve afvalwater wat daar dus vrijkwam, hebben we ook maar moeten lozen toen in de zee. Tot op de dag van vandaag weten we ook niet zo goed wat de gevolgen zijn van het lozen van dat radioactieve afvalwater. Nou, wat is nou uiteindelijk er allemaal gebeurd? Ze hadden in Japan bijna 20.000 doden. Dat is heel veel, maar als je ziet hoe dicht bevolkt Japan is aan die kust en hoe zwaar die tsunami en aardbeving was, valt het best wel mee. Japan is namelijk heel goed voorbereid op dit soort rampen. Ze hadden ruim 6.200 gewonden. Er zijn uiteindelijk 2500 mensen nooit gevonden. Honderden miljarden euro's aan schade. En tienduizenden mensen moesten in tijdelijke onderkomens wonen omdat hun huizen helemaal kapot waren. Ik denk dat iedereen wel begrijpt waarom dit de grote Oost-Japanse ramp genoemd wordt. Ik hoop dat je weer een hoop geleerd hebt van deze video van Aardrijkskundig. En ik zie je bij de volgende.